Kurt Hovelink voetbalt als kind bij de junioren van FC Groeningen. Hij krijgt tijdens een wedstrijd in de vrieskou een bal hard in zijn gezicht. Zijn hoofd voelt vreemd aan, alsof zijn neus naar binnen is geplooid, waardoor Kurt geen zin meer heeft in dat voetbalgedoe. Om de tijd te doden speelt hij dan maar 's winters tafeltennis. Maar tijdens een partijtje dubbelspel krijgt hij een houten pingpongpalet tegen zijn hoofd. En zijn tanden liggen als witte bonen op de tong. Het bloed zijpelt langs zijn hals de trui in. Terug naar de natuur, denkt Kurt. Hij gaat vissen, dat lijkt veel veiliger. Tot er een vishaak in zijn lip hapert, met worm en al. Dus ook gedaan met vissen, ook veel te gevaarlijk. Kurt staat begin jaren 90 gebiologeerd naar een wielerwedstrijd te kijken. Een renner gooit een bidon de gracht in en Kurt steekt de drinkbus in zijn jaszak. Het is een trofee. De voetballer, tafeltennisser en visser weet het dan pertinent zeker. Dit is wat hij wil doen. Dit is ook wat hij zal doen. Koersen. Op een voorjaarsdag in 2009 rijdt Wouter Weiland naast Kurt op het jaagpad. Eigenlijk is hij kansloos tegen Wouter. Kurt is geen trage renner, maar tegen de berenkracht van zijn kameraad kan hij niet op. Ze passeren de brug van Zingen en even verderop weerklinkt een schel, krakend geluid. Wouter kijkt om. Het achterstel van Kurt's fiets begeeft het. Zijn wiel komt los en hij slaat met zijn voorhoofd frontaal tegen de harde asfaltweg. Zijn gezicht schuurt over de grond, de armen wezenloos achter hem aan. Het bloed gutst uit mond en oren. Hij ligt op de grond en hij schreeuwt. Uiteindelijk ligt Kurt 19 dagen in een coma. En zijn schedel 3 maanden in een diepvries. Zijn gedachten zijn stekelig. Het is donker in zijn hoofd. Kurt wordt depressief. En iedere dag wordt de kamer kleiner. Mijn carrière was nog niet af, zegt hij. Die val heeft alles gebroken. Mijn hoofd lag in stuk. En dat litteken bleef mij achtervolgen. Niemand wilde mij nog. Ik heb een aantal ploegen zelf gebeld op zoek naar werk. Ze gingen overleggen en me terugbellen. Maar ik heb nooit meer iets gehoord.